Miss Sophie had van Chris Jong haar allerbeste vreugde getrokken. De winnen Sir Toby, admiraal von Schneider, monsieur Pomerleau en vanzelfs haar allerbeste vreugde, Mr. Winterbottom. Er is eigenlijk maar één schwierigheidje. En dat is dat Miss Sophie net meer een van de allerjongsten is. Ze had daarom droog, moet ik zeggen, al haar vreugden overleven. De laatste had ze 24 jaar al te water gebracht. Doch was ze zolang dat ze kent, dit is nu net oerstaan. Om haar vreugde dus net binnen, willen ze vervolgens terug James, de butler. Alle jaren is dat goed hier. En dat zal ik dit hier voor een slagje. Ek, onder eigen dit diner, is het altijd weer hetzelfde. Als James vreegt, dezelfde procedure als alle jaren Miss Sophie. Waarop Miss Sophie antwoordt, dezelfde procedure als alle jaren James. Wat er dan mij eten was, dat je het dus niet hoort. Jim kan een nootje gelezen van een wel heel bijzonder kriesdiner. Miss Sophie en haar butler James. Sophie, Gouillon. Gouillon, James. Je zag er goed uit van de jongen, Sophie. Nou, ik viel je echt volle beter. Goed, goed. Nou, ik moet zeggen dat alles er goed uitziet, James. Dank u wel, Sophie, dank u wel. Is elke eender? Ieder, elke niet, jawel, ja. Ze binnen hier alle keer voor het Christmeal, met Sophie. Alle 5 plakken binnen Dutsen. Alle 5, liek als altijd. Sir Toby? Sir Toby, ja. Hij zit hier van hier. Admiraal von Schneider? Admiraal von Schneider zit hier. Monsieur Pomerleau? Monsieur Pomerleau, heb ik hier geld zetten van jou. En mijn allerbeste vrouw, Mr. Winterbottom. Oh, aan jouw rechterkant zat jouw vregen, met Sophie. Dank je, James. Maar is nou het sap wat serveren? Het sap. Dank u wel, met Sophie, dank u wel. Ze wacht je alle jaren op jou, met Sophie. Een lepel vol aksteelsoep, met Sophie. Praat me Fries, James. Een lepel vol koeënstut. Zo. Ik denk
dat wij wel sherry bij het sap gaan Een kennen. sherry bij de stut. Zo. Voor ik het failliet mis, dezelfde procedure als verdienen hier. Dezelfde procedure als alle jaren James. Dezelfde procedure als alle heren, James. Is dat een droege sherry, James? Oh, een hele droege sherry met Sophie, heel droeg. Uit de kelderhelft van de maan. Sir Toby? Ah, toch, met Sophie. Admiraal von Schneider? Oh, maak ik het van direct maar zeggen met Sophie. Doch het voor mij, James. Toch het van mij, James. Nou, goed dan. Skol! Monsieur Pommeroy? Bonnewan, Sophie? En mijn beste Mr. Winterbottom? Wel, daar ben we wel even schat. Maar is nou het vaggenzetje wil serveren, James? Heel goed, met Sophie. Had dat sap jou smaken? Treffelijk. Ik ben blij dat het jou smaken had. Smother mussel, Miss Sophie. Praat me Fries, James. Het is een smoorde moksel. Ik denk van Pieterwien bij de vis. Een witte wien bij de visk. Dezelfde procedure als verleden Miss Sophie. Dezelfde procedure als alle jaren, James. Ja, dus. Sir Toby? Serio, Miss Sophie. Admiraal von Schneider? Oh, maak het beslist, Miss Sophie. Alsjeblieft, James. Alsjeblieft. Skol! Monsieur Pommeroy? Hallo, Sophie. Mr. Winterbottom?